De vaandels en vlaggen van de Limburgse verenigingen zijn een uithangbord van het culturele erfgoed van onze provincie. Het Sociaal Historisch Centrum voor Limburg wil ze daarom in kaart gaan brengen. De kleurenpracht van de Limburgse cultuur komt in beeld wanneer onze culturele vrije tijdsverenigingen zich in het openbaar manifesteren. Het verenigingsvaandel gaat daarbij voorop. Elke vereniging, of het nu schutterij is of fanfare, koestert haar vlag of vaandel. Het is haar visitekaartje, vaak kostbaar en uiterst fraai vormgegeven. Als je ze allemaal bijeenbrengt, zie je wat een historische en artistieke rijkdom ze vertegenwoordigen. Daarom willen we een openbare digitale vaandelgalerij creëren. Alles wat ervoor nodig is een digitale foto. Het Sociaal Historisch Centrum voor Limburg gaat al die foto's, voorzien van beschrijvingen, digitaal tentoonstellen op het internet. Zorg dat uw vereniging niet ontbreekt in deze Limburgse pronkkamer. Doe mee en meld uw vlag of vaandel aan op limburgsevaandels.nl.